In Ljouwert waard Joet stilstaan bij het 100-jarig bestaan van de HTS in de stad. De HTS is tegenwoordig onderdeel van de Noordelijke Hogeschool Ljouwert. En daar binnen van de middag dan ook honderden oud-leerlingen van de school te vinden. Benam om bij te praten, maar dat slag er net elke niet in. Ja, wat is het leuke van een reunie? Mensen zien van destijds. Maar dat valt af voor mij, want ik krijg de lijst hier achter me in mijn pensioen. En daar staan alle jaartallen van de deelnemers op. En ik ga er net een van mijn iPhone, dus dat vind ik wel heel spittig. Ik 100 jaar na de oprichting is de HTS nog een verneemd instituut in de wereld van de techniek. Overal staan technische opleidings onder druk, maar bij de HTS waren dit schooljaar voor het eerst meer dan 3000 leerlingen inschreven. Wij leiden hier natuurlijk op dit ogenblik mensen op die uiteindelijk ook de regio een stap verder kunnen helpen. Als we hoogopgeleide mensen die ook creatief en innovatief zijn hier aan het werk hebben, dan gaat het natuurlijk ook bedrijvigheid opleveren. Dus heel erg belangrijk.